What you are is untouchable. That means that everything that is touchable is not you. Your body and your mind is not you. You may very well say, if I am not my body and not my mind, then what the hell am I? You are unknown, and the unknown will remain the unknown. Wat je bent, is niet aan te raken. Dat betekent dat alles wat aan te raken is, dat je dat niet bent. Je lichaam, je geest, ben je niet. Dan kun je wel zeggen, als ik niet mijn lichaam en mijn geest ben, wat ben ik verdorie dan wel? Je bent onbekend. En het onbekende zal onbekend blijven. Voor wie sterft is de dood het leven. Voor wie aan het leven vasthoudt, is het leven de dood. Op het moment dat het gevoel ik ben verschijnt, verschijnt de wereld. De staat ik ben is afscheiding. Er is echt niets waar je op kunt wijzen en zeggen, dit ben ik. Zodra het gevoel dit ben ik opkomt, zou onmiddellijk het gevoel moeten opkomen, dit ben ik niet. Nog is er iets mijn bezit. Je kunt je verplaatsen van jezelf naar een object en dat van binnen ervaren. Dat is liefde. Je kunt subject en object van de ervaring zijn. En beide, en geen van twee, en overstijging van de twee. Jouw gedachten over individualiteit zijn niet werkelijk jouw gedachten. Ze zijn collectief. Ieders gedachte komt op in bewustzijn. De vereenzelviging met de identiteit van onszelf zal verminderen, nagelang bewustzijn verruimt in universeel bewustzijn. Handelingen en acties blijven, maar ze zijn de totale manifestatie en niet die van een individu. Zoals de wind niet blaast voor één individu alleen, maar voor de hele schepping. Niet tegen andermans zelf ingaan, maar tegen je eigen zelf. Het is alleen maar beeld in je eigen voorstelling. Wereld is voorstelling. Er is meer dan alleen zintuigelijke ervaring, waar we ons geen voorstelling van kunnen maken. Waar we ons geen wereld van kunnen maken. Ramana Maharshi noemt dat I. Ik. En Nisargadatta Maharaj spreekt over subject met een hoofdletter. Subject. En niet subject met een kleine. Na de dood valt subject met al zijn objecten weg. De dood van het individu is niet de dood van de kracht of de wil met een hoofdletter. Bladeren vallen van een boom en sterven, maar de boom blijft leven. Brahma betekent oorspronkelijk kracht, wil, wens. Vrije wil bestaat niet. Als een weggeworpen steen bewustzijn zou hebben, zou hij denken dat hij zelf besloten had te vliegen. Het ik dat uit de wil komt, kan hierop geen invloed uitoefenen. Dat is de troost van je leven en het zal de troost zijn van je dood. Schopenhauer zei, het leven is de hinderlijke onderbreking van de zalige rust voor je geboorte en na je dood. Nisargadatta Maharaj zei, wie was je voor je geboorte en wie ben je na je dood? Vrije wil bestaat niet. De aanzet voor een handeling is er al, voordat de handeling plaatsvindt, voordat er een ik aan te pas komt die de handeling aan zich toeschrijft. Maar het ik roemt zich erop. Het is liefde die dat toestaat. Alleen essentie bestaat en daardoor geen aparte individuele aanleiding, omdat er in essentie geen oorzaak en gevolg is en geen oorzaak toen daar en gevolg hier nu. Alle handelingen verschijnen en verdwijnen spontaan, zomaar. We blijven maar zoeken naar een centrum in onszelf, naar een binnenkern, maar er is geen centrum. Nadat we onszelf van binnen hebben ontdekt,
als individu met ego, blijkt het niet te bestaan en verdwijnt het plotseling omdat we niets vinden. En zonder dat centrum is er geen zelf en ook geen goddelijkheid. Zolang als we het zelf, het leven of het bewustzijn ervaren, weten we niet wat dat zelf of bewustzijn is. De ware natuur ervan kan pas ontsluierd worden als het verdwenen is, als er geen zelf is. Who am I? If this is clear, everything is clear. De zoeker naar het weten noemt men jhani, omdat we ons jhana, echte wetenschap, eigen maken. Dit eigen blijkt de wortel van illusie te zijn, de bron van alle droomwerelden. Als jhani realiseer je je eigen afwezigheid en je ziet het illusoire karakter van de state of being, het zijn. Geluksrealisatie, Ananda, wordt verward met verlichting. Ananda zal uiteindelijk ook komen en gaan. Het wordt uiteindelijk opgeslokt. Alles zal verloren raken en in dat verlies wordt echte realisatie gevonden. Verblijf op de grens van zijn en niet zijn, op de rand van alles en niets. Je essentie is groter dan je individualiteit, groter dan universeel bewustzijn. Zo'n verwerkelijking voorbij eenheid, bewustzijn en verlichting wordt bevrijding genoemd. Je bent niet tijdelijk, zoals een gedachte of gevoel. Je bent niet één, je bent. Neti, neti, niet dit, niet dat. Voorbij neti neti ligt wat je werkelijk bent, liever gezegd, wat is. Als je klaar bent, verdwijn je in het grote mysterie in plaats van er iets over te weten. Ga naar de staat voor het ik ben. Ik ben is een concept. Het concept ik ben komt spontaan en gaat spontaan. Verbazingwekkend is het als iets verschijnt en als echt wordt ervaren. Dat is de verwondering die overblijft als alles verdwenen is. Wie zijn denken wil loslaten, moet er eerst erg in hebben dat hij denkt. Het besef hebben dat gedachten je inpakken. Voor gedachten was er leven, na gedachten is er leven. Elk woord is een afbakening. Het leven heeft geen taal. Je ziet de ander niet meer, alleen je eigen opvatting over die ander. Je ziet jezelf ook niet meer, alleen je eigen opvatting over jezelf. Dat is feitelijk een vorm van geweld. Het verstand zegeviert over het hart en haalt opgelucht adem. Het ik groeit zo tomeloos dat we wel wakker moeten schrikken. Het hart zoekt de verbinding die het ego wil bevechten. De vijand zit in onszelf. De ik van het doenerschap gaat uiteindelijk langzaam over naar de ik van de overgavefase. Het ik blijft nog wel belangrijk, maar op een ander, onderzoekend gebied, een beschouwend gebied. Het ik resoluut laten verdwijnen is niet mogelijk. Je moet het kneden, paaien, naar de mond spreken en langzaam zal het loskomen uit zijn heersende rol. Dan spreekt het hart weer en dat is zo prettig dat zelfs het restantje ik dat wel ziet zitten. Het wordt zachter en meegaander, een heel stuk gewonnen. Dan de eindfase. Inzien dat er helemaal geen ik is. Wauw, dat is te veel gevaard. Het ik komt sterk terug. Verzet zich tegen alles wat verschijnt. De nee-fase van het kleine kind komt terug. Destijds werd het ik in de ruimte van het kleine kinderhart gedwongen. Nu wordt het er weer uitgebroken. Au, au. En al die tijd is er iets dat dit ziet. Dat is de waarheid. Maar de waarheid blijft niet op de achtergrond. Hetzelfde gebeurt als een moeder die weet dat het kind graag snoept. Toelaat dat het af en toe snoept, maar optreedt als het te veel neemt. Het gaat vanzelf zo. Een kuiken vraagt zich niet af wanneer het uit het ei moet kruipen. Het zit niet met een agenda. Het voelt een drang en tikt tegen de eierschaal.
komt dan naar buiten waggelen en is er totaal onzeker over die wereld. Weet er niets van. Een vlinder is onzeker over zijn tijd hier in de blauwe lucht. Wij denken over alles na, willen zekerheid die niet bestaat. Denken is onze kleine persoonlijke wereld, onze eierschaal. Elke gedachte brengt een extra laag aan op die schaal. Je kunt het denken niet de opdracht geven om het moment te bepalen waarop je de eierschaal mag breken. Het denken maakt de eierschaal immers alleen maar dikker. Je kunt het juiste moment niet weten, wel waarnemen. Door middel van ons verstand hebben we onze wereld zo complex gemaakt dat we de weg kwijtgeraakt zijn en vervolgens vragen we ons verstand ons daar een weg uit te wijzen. De complexiteit is daarmee zo groot geworden en we kunnen alleen maar wachten tot het uit zichzelf barst. Als we maar genoeg lijden aan het denken, zal dat automatisch gebeuren. Onze wereld bestaat uit woorden. God gaf ons het woord. En het is ontzettend moeilijk om te beseffen dat woorden ons leven beheersen en om dan die woorden als onwerkelijk te gaan beschouwen. Jezelf dus. Maar er is meer dan woorden alleen, een onderliggende waarheid van zijn, en die is te ontdekken door middel van woorden, al dan niet uitgesproken. Het hoofd zal buigen en zich overgeven, en het hart zal zich er mededovend over ontfermen. Het objectbewustzijn zal plaatsmaken voor ruimtebewustzijn. Eén oever kan nooit de bedding van een rivier vormen. De twee oevers vormen een dualiteit. Eén vogel heeft twee vleugels en een mens twee benen. Dualiteit vormt de polariteit waartussen stroming mogelijk is. Tussen de vastliggende concepten van dualiteit stroomt de rivier van energie. Je kunt die energie niet vastpakken, wel voelen, meebewegen of weerstand bieden. Je kunt bewust aanwezig zijn in de stroom, waarnemen waar en hoe hij stroomt en volgen. Niet duwen, niet trekken, slechts volgen, als een witte wolk in de lucht die niet weet waar hij heen gaat, onbevreesd. Waar het leven je ook naartoe voert, als je het de ruimte kunt geven, als je bewust aanwezig kunt zijn, zal het verrukkelijk zijn. De mens slaapt als hij slaapt, maar hij slaapt ook als hij wakker is. God is mijn rivier. Ik drijf op hem. Ik volg. Eigenlijk is het een wonder dat je nog slaapt. Verlichting is je comfortabel voelen met jezelf, dus met de ander, dus met de wereld. Het geloof in woorden, in denken, is het enige dat tussen jou en de vrijheid in ligt. Het proberen te begrijpen, het woord, valt weg. Je persoon is alleen nog maar een gedachte. Het is een soort dood om te zien dat je eigenlijk alleen maar een gedachte bent. Hoe je ook zoekt, je kunt geen beslissing of beslisser vinden. Geen ideeën, gevoelens of indrukken die van jou zijn. Geniaal of dom. Helemaal geen geest, maar alleen dit naakte bewustzijn of wakker zijn. De moeilijkheid van de geest is jouw overtuiging dat je er een hebt. Ontwaken is vraagtekens zetten bij alle denkpatronen en conventionele aannames, hoe verstandig ook. Het is totale openheid van geest, transparantie, eenvoud en niets vanzelfsprekend vinden. Zo diep buigen dat je helemaal aan het eind van jezelf en de wereld raakt. Het komt erop neer dat je jezelf kent als onkenbaar. Je plaats die vervangen wordt door geen plaats. Het mysterie dat je nederigheid meer dan waar is. Pas als je je totale onwetendheid kent, overwin je haar. Je geen raad weten is het grote geheim van het leven. Elke keuze vanuit het niet weten is echte overgave. Leven in het onbekende als het onbekende. Een vlinder doet dat iedere dag.
En wij zelf in feite ook. Maar we sluiten verzekeringen af voor een hoop geld, alleen omdat wij het woord kennen. Zou het daarom zijn dat een vlinder zo vrolijk fladdert in de ene dag die hij krijgt, en wij met een strak gezicht rondlopen, te rekenen hoe we het meest voordelig kunnen omgaan met onze tijd? In den beginnen was het woord. Vergeet het woord. Ontken het. Zo'n 60 jaar gedachten die nergens toe leiden, opgeven. Elke overtuiging die je laat varen, is je dood. Overtuigingen die niets opleverden. Overtuigingen die werden doorgegeven vanaf het begin der tijden, vanaf het begin der gedachten.